Op de nacht van de heropening toe in de spooktrein kwam uit de diepte, zijn schaduwen meedragend op zoek naar verlossing, zag Bram het symbool op de hoofd van het paard oplichten in het schijnsel van de ijzeren maan. Op dat moment onthulde zich eindelijk de baan die dood en vergetelheid oversteeg en begreep hij dat zijn bedeltocht was veranderd in de belangrijkste missie van zijn leven. Maar om te begrijpen hoe we bij deze buitengewone nacht zijn aangekomen, moeten we terug in de tijd naar die koude ochtend 3 maanden eerder, toen Bram wakker werd op een ijskoud stenen bankje aan de overs van de verwoelde Amstel. Voor het eerst hoorde hij het heese gehinnik dat door de mist klonk. Op dat moment was hij slechts één van de onzichtbaren onder de onzichtbaren van de stad, een man van een jaar of 40 wiens ogen nog sporen van goedheid vertoonden, die het straatleven niet volledig had kunnen uitwissen. Het geluid van het gewonde dier sneed door de stilte van de ochtend als een voorouderlijk lament. Bram stond langzaam op, trok zijn versleten jas wat strakker dicht, een magere bescherming tegen de vochtige kou, en volgde de richting van het gehinnik. Zijn blote voeten kenden elke steen van deze overs, elk gat in het trottoir, elke hoek waar de wind minder hard waaide. Hij had geleerd de stad te lezen als een overlevingskaart, maar dit geluid was anders dan alles wat hij ooit had gehoord. Het droeg een pijn die hij diep van binnen herkende. Enkele meters verderop, bij de resten van een oude spoorbrug, vond hij het paard. Het dier was een toonbeeld van verwaarlozing, de vacht verbrand door zon en regen, ribben die zichtbaar waren door gebrek aan voedsel, hoefijzers zo versleten dat ze de gekwetste hoeven nauwelijks beschermden. Maar het waren de ogen van het paard die Bram het meest raakten, leeg van hoop, maar niet van leven. Het waren ogen die eenzaamheid kenden, die hadden geleerd niets van niemand te verwachten. Rustig maar, kerel, mompelde Bram, langzaam dichterbij komend. Zijn door de nacht een heese stem droeg een zachtheid die de jaren op straat niet hadden kunnen verharden. Ik weet hoe het is om verdwaald te zijn. Het paard week niet terug. Misschien was het te zwak om te vluchten, of misschien herkende het in Bram een gelijke ziel, iemand die de last van afwijzing begreep, de pijn van het gevoel alsof je niet bestond. Bram haalde de gepatchte deken uit zijn linnen rugzak en legde die over de trillende rug van het dier. Het was niet veel, maar het was alles wat hij te bieden had. Toen viel het hem op het symbool in de linker voorhoef van het paard. Aanvankelijk leek het slechts een willekeurige litteken, een markering van een ongeluk, maar toen Bram een kapotte zaklamp, die hij in de vuilnisbak had gevonden, op het symbool richtte, zag hij dat het iets doelbewusts was, een cirkel die werd doorsneden door een kronkelende lijn, als een munt die doormidden was gesneden door een rivier. Het koude metaal van het symbool veroorzaakte een vreemd tintelend gevoel toen Bram het aanraakte. Het was niet alleen ijzer, er zat een verhaal in, een herinnering gegrift in vlees en metaal. Het paard leek de aanraking te voelen en hinnikte zachtjes, een geluid dat deze keer niet van pijn sprak, maar van herkenning. Die eerste nacht deelde Bram met het paard de paar beskimmelde broodjes die hij had gekregen bij bakker. De Fries, de enige winkelier die hem nog met enige waardigheid behandelde. Hij weekte de broodjes in het water van de Amstel, niet schoon, maar het was wat ze hadden, en bood kleine stukjes aan het dier aan, dat at met de voorzichtigheid van iemand die had geleerd wantrouwend te zijn tegenover goedheid. Hoe ben je hier terechtgekomen? Vroeg Bram, wetende dat er geen antwoord in woorden zou komen, maar voelende dat het paard hem op de een of andere manier begreep. Ik heet Bram. Ik heb niet veel te bieden, maar we kunnen een tijdje samen zijn als je wilt. Het paard rustte die nacht dicht bij Bram,
en voor het eerst in maanden voelde de bedelaar de snijdende kou van de eenzaamheid niet. Er was iets troostends in de zware ademhaling van het dier, in de warmte die van zijn vermoeide lichaam uitging. Het was alsof twee schipbrokelingen dezelfde reddingsvloot hadden gevonden. Toen het dag werd, verwachtte Bram dat het paard weg zou zijn. Zo werkte het in zijn ervaring. Verbindingen waren altijd tijdelijk, verbroken door noodzaak of angst. Maar het dier was er nog steeds. Het observeerde de horizon met een intensiteit die op doelgerichtheid wees. Toen Bram opstond, begon het paard te lopen, kijkend terug alsof het verwachtte dat de man hem zou volgen. Wil je me iets laten zien? Vroeg Bram, en het paard hinnikte eenmaal, alsof het bevestigde. Zo begon een reis die Bram zich nooit had kunnen voorstellen. Het paard leidde hem door steegjes die hij niet kende, verlaten paden die de buitenwijken van de stad doorsneden als vergeten littekens. Ze liepen urenlang, het dier mankend maar vastberaden, Bram volgend met de nieuwsgierigheid van iemand die niets meer te verliezen had. Het pad leidde hen naar een verlaten herberg, een gebouw van rode bakstenen, aangetast door tijd en vocht. De ramen waren dichtgetimmerd met verrotte planken, en het dak had grote gaten, waar de regen vrij kon binnenkomen. Maar wat Brams aandacht trok waren de sporen die achter het gebouw liepen, roestige sporen die verloren gingen in de vegetatie, alsof ze door de aarde zelf waren opgeslokt. Het paard bleef staan bij de sporen en begon herhaaldelijk zijn linker voorhoef tegen een steen te krabben. Bram knielde neer om het symbool beter te bekijken en voelde zijn hart sneller kloppen toen hij begreep wat hij zag. Deze markering was niet willekeurig, het was een embleem, zorgvuldig in het metaal van de hoef gegraveerd. Bij het verkennen van de verlaten herberg vond Bram verbleekte borden, stukjes papier die de wind per toeval had bewaard. Op een ervan kon hij lezen: maatschappij spoorwegraken, transport en speciale lading. De inkt was bijna vervaagd, maar de woorden waren nog steeds leesbaar. En in de rechter benedenhoek van het bord stond hetzelfde symbool dat op de hoef van het paard was gegraveerd. Die avond, terwijl hij een provisorisch onderkomen improviseerde in de verlaten herberg, vond Bram een metalen kist begraven onder jarenlang bladafval en puin. Binnenin lagen, beschermd door plastic, documenten die een verhaal onthulden dat hij zich nooit had kunnen voorstellen. De maatschappij Spoorwegraken had 50 jaar eerder in de regio geopereerd, niet alleen goederen, maar ook mensen vervoerend, arbeiders, hele families op zoek naar een beter leven. De documenten spraken over een tragische instorting die de hoofdtunnel van de spoorweg had geblokkeerd. Een hele trein was daarin vast komen te zitten, met alle mensen en dieren die erin zaten. Het ongeluk was nooit volledig opgehelderd en de maatschappij werd abrupt gesloten. Maar wat Bram het meest trof, waren de lijsten met namen, niet alleen van passagiers, maar ook van paarden die hielpen bij het vervoer van zware lasten. Elk dier had een identificatienummer in zijn hoef gebrandmerkt voor controle door het bedrijf. Hier krijgt ons verhaal een nog diepere dimensie, en als je deze verhalen over onverwachte connecties tussen mensen en dieren hebt gevolgd, is het zeker de moeite waard om je te abonneren op het kanaal om de volgende hartverwarmende verhalen niet te missen, die ons begrip van empathie en mededogen veranderen. Het paard dat Bram had gevonden droeg nummer 75, volgens de registers, maar bij nauwkeuriger lezen ontdekte hij iets buitengewoons. Paard nummer 75 was precies 50 jaar eerder verdwenen, op de dag van de instorting. Het stond niet op de lijst van doden of gewonden, het was gewoon verdwenen, alsof het was opgelost in de rook van het ongeluk.
Hoe is dat mogelijk, mompelde Bram tegen zichzelf, kijkend naar het paard dat rustte bij een geïmproviseerd kampvuur. Het dier keek hem aan met diepe ogen, alsof het geheimen bewaard, die geen woord kon uitdrukken. De volgende ochtend besloot Bram op zoek te gaan naar iemand die hem meer informatie over de spoorweg kon geven. Hij ging naar het stadscentrum, latend het paard achter in de herberg. Hij wilde het dier niet blootstellen aan de nieuwsgierige en potentieel vijandige blikken van voorbijgangers. Zijn lompen kleren wekten al genoeg wantrouwen op. In de stadsbibliotheek aarzelde de bibliothecaris, mevrouw Jansen, aanvankelijk om hem te helpen. Bram was deze reactie gewend, zijn gescheurde kleren, de geur van iemand die buiten sliep, zijn onverzorgde baard creëerden een onzichtbare barrière tussen hem en de rest van de samenleving. Maar toen hij uitlegde dat hij onderzoek deed naar de oude spoorweg, overtuigde iets in de oprechte interesse van zijn stem de vrouw om hem te helpen. De maatschappij spoorweg raken, herhaalde mevrouw Jansen, haar bril rechtzettend. Het is al lang geleden dat iemand hier naar vroeg. Het was een vreselijke tragedie, weet je wel. Veel families verloren alles. Ze leidden hem naar een stoffige sectie van de bibliotheek, waar oude archieven de herinnering aan de stad bewaarden. Bram bracht uren door met het lezen van vergeelde kranten, het bekijken van foto's van lachende arbeiders, families poseren, naast de treinen die hen naar een nieuw leven zouden brengen. En op veel van de foto's stonden paarden zoals hij had gevonden, sterke, waardige dieren, met hetzelfde symbool in hun hoeven gebrandmerkt. In een krant uit 1970's vond Bram het artikel dat alles zou veranderen. De titel luidde: Mysterie op de spoorweg, dieren verdwijnen, na ongeluk. Het artikel meldde dat verschillende paarden van de maatschappij waren gezien in de regio na de instorting, maar altijd wisten te ontsnappen, voordat iemand ze kon vangen. Na verloop van tijd werden de waarnemingen schaarser, totdat ze volledig stopten. Het was alsof ze iets zochten, stond in de verklaring van een voormalige spoorwegarbeider. Of iemand. Bram voelde een rilling over zijn rug lopen. Hij begon te begrijpen dat zijn connectie met het paard dieper was dan hij zich had kunnen voorstellen. Het ging niet alleen om twee verweesde wezens die elkaar toevallig hadden ontmoet. Er was een doel, een missie, die het rationele begrip te boven hing. Hij keerde aan het einde van de middag terug naar de herberg, met kopieën van de documenten die hij had weten te bemachtigen. Het paard wachtte hem op dezelfde plek waar hij het had achtergelaten, maar was iets anders aan zijn gedrag. Het dier leek onrustig, bewegend in kleine cirkels, zachtjes hinnikend alsof het iets dringend probeerde te communiceren. Wat is er, kerel? Vroeg Bram, langzaam naderend. Voel je iets? Toen hoorde hij het in bijna onhoorbaar geluid, als een verweg fluitje door de wind gedragen. Het paard stopte onmiddellijk met bewegen en richtte zijn oren naar de oorsprong van het geluid. Bram volgde de blik van het dier en zag voor het eerst de ingang van de tunnel. Deze was gedeeltelijk verborgen door de vegetatie, die in 50 jaar was gegroeid, maar de donkere opening in de rotswand was nog steeds te onderscheiden. Het geluid leek er vandaan te komen, geen echt treinfluitje, maar iets subtielers, zoals de echo van een herinnering in de steen zelf gegrift. Die nacht kon Bram niet slapen. Hij liep door de verlaten herberg, bestudeerde de documenten bij het licht van een kaars die hij had weten aan te steken, probeerde de puzzel van het verhaal in elkaar te zetten. Het paard vergezelde hem, altijd dichtbij,
alsof het zijn persoonlijke beschermengel was. Rond middernacht hoorde hij stemmen. Het waren geen echte stemmen. Bram had inmiddels geleerd om onderscheid te maken tussen de geluiden van de werkelijkheid en de echo's uit het verleden, die soms plaatsen met een rijke geschiedenis achtervolgden. Het waren het fluister, fragmenten van gesprekken, die als mist in de lucht leken te zweven. We kunnen ze niet daar binnen laten, de paarden weten de weg. Als we niets doen, blijven ze voor altijd gevangen. Het paard hinnikte zachtjes, alsof het de stemmen ook hoorde. Bram stak zijn hand uit en raakte de nek van het dier aan, voelend de trilling die door zijn lichaam ging. Het was geen angst, het was herkenning. Jij hoort ze ook niet waar, mompelde Bram. Jij weet wie ze zijn. De volgende ochtend nam Bram een beslissing die alles zou veranderen. Hij vulde een rugzak met water, wat kaarsen, de kapotte zaklamp, die nog steeds precair werkte, en de documenten van de spoorweg. Hij keek naar het paard en zei, we gaan de tunnel in. Ik weet dat het gevaarlijk is. Ik weet dat het misschien niet lukt. Maar ik denk dat dit is wat je mij vanaf het begin probeert te laten zien. Het paard naderde en drukte zijn snout tegen Brams schouder, een gebaar van vertrouwen dat Brams hart diep raakte. Samen liepen ze richting de ingang van de tunnel, twee wezens die een doel hadden gevonden dat groter was dan hun eigen overleving. De ingang van de tunnel was gedeeltelijk geblokkeerd door stenen en puin dat zich door de jaren heen had opgehoopt. Bram werkte urenlang om een doorgang vrij te maken die groot genoeg was voor hem en het paard. Het dier hielp hem kleinere stenen wegtrappen met zijn hoeven, alsof het perfect begreep wat ze probeerden te doen. Toen ze eindelijk een weg hadden vrijgemaakt, stak Bram zijn lamp aan en gingen ze de duisternis in. De lucht in de tunnel was vochtig en zwaar, geladen met een sfeer die leek te pulseren met oude herinneringen. Het geluid van de hoeven van het paard echoode door de stenen muren, creërend een hypnotisch ritme dat hun stappen begeleidde. Ze liepen honderden meters. Het zwakke licht van de lamp onthulde verbogen rails, verrotte houten balken, fragmenten van metaal die ooit deel uitmaakten van wagon. En toen, in het hart van de tunnel, vonden ze wat ze zochten. De trein stond daar, bewaard door de duisternis en de vochtigheid, als een tijdcapsule. De wagons waren beschadigd, maar nog steeds herkenbaar, bedekt met een dunne laag sediment die ze beschermde tegen volledige verrotting. Er waren geen lichamen. Bram merkte het meteen op, voelend een opluchting die hij niet wist dat hij nodig had. De mensen waren ontsnapt op de een of andere manier, maar er waren andere dingen. Open koffers onthulden kleding, foto's, liefdesbrieven die nooit hun bestemming bereikten, kinderspeelgoed, werktuigen, al die kleine schatten die een mensenleven vormen. En in de laatste wagon vond Bram iets dat zijn hart deed stilstaan. Het was een speciaal compartiment met roestige kettingen die het ooit hadden afgesloten. Daarin lagen de resten van touwhage, zadels en andere uitrusting voor paarden. Maar wat Bram het meest trof, was het metalen plaatje dat aan de wand was bevestigd. Transport van werkpaarden, maatschappij spoorwegwrakken, alleen toegestaan voor geregistreerde paarden. Het paard dat hem vergezelde, liep naar het compartiment en bleef staan, trillend. Bram belichtte de wanden en zag iets buitengewoons met de hand gemaakte gravures van spoorwegarbeiders, met paarden met nummers op hun hoofden
elk vergezeld van een naam, en daar, duidelijk zichtbaar, was de tekening van een paard met nummer 75 en de naam Esperanza. Esperanza, fluisterde Bram, en het paard draaide zijn hoofd om hem recht in de ogen te kijken. Voor het eerst zag Bram iets meer dan berusting in die blik. Hij zag herkenning, doelgerichtheid en iets dat alleen maar als dankbaarheid beschreven kon worden. Toen begreep hij de waarheid. Het paard was geen afstammeling van het verdwenen dier van 50 jaar eerder. Het was Esperanza zelf, bewaard door een mysterie dat Bram niet volledig hoefde te begrijpen om te accepteren. Het dier had 50 jaar lang iemand gezocht die hem kon helpen een onvoltooide missie te volbrengen. Doorgaand met het verkennen van de wagon vond Bram een dagboek ingepakt in plastic, geschreven in het trillende handschrift van iemand die wist dat hij zijn laatste momenten van vrijheid beleefde. De pagina's vertelden het verhaal van een familie die alles had verloren in hun geboortestad en hun laatste spaargeld had ingezet op de belofte van een nieuw leven in verre landen. Ons paard Esperanza draagt meer dan onze bagage, stond in een van de aantekeningen. Hij draagt onze hoop, onze dromen van een nieuw begin. Als ons iets overkomt, hoop ik dat iemand voor hem zorgt, dat iemand begrijpt dat hij alles vertegenwoordigt wat we waren en alles wat we wilden zijn. De laatste pagina's van het dagboek onthulden wat er gebeurd was op de avond van de instorting. De mensen waren erin geslaagd om de trein te evacueren voordat de wagons volledig bedolven werden, maar in de verwarring raakten veel paarden kwijt. Esperanza was er één van. Hij was tijdens de chaos weggevlucht, dragend op zijn hoofd niet alleen het symbool van de maatschappij, maar ook de verantwoordelijkheid om de herinnering aan al die onderbroken dromen te bewaren. Bram sloot het dagboek en keek naar het paard dat hem geduldig aankeek. Hij begreep toen wat zijn missie was. Het ging niet alleen om het helpen van een verloren dier. Het ging erom de herinnering aan tientallen families te eren die hun dromen hadden zien instorten met de tunnel, om waardigheid te geven aan degenen die door de officiële geschiedenis waren vergeten. We gaan dit goed doen, Esperanza, zei Bram, zijn stem echoende door de muren van de tunnel. We gaan hun verhaal vertellen, we gaan ervoor zorgen dat ze herinnerd worden. Het werk dat volgde was zwaar maar lonend. Bram bracht weken door met het catalogiseren van alles wat hij in de tunnel had gevonden, foto's, documenten, persoonlijke bezittingen. Hij maakte een lijst met alle namen die hij kon identificeren en begon te zoeken naar nakomelingen en familieleden in de stad. Het was niet makkelijk. Veel mensen twijfelden aanvankelijk aan het woord van een bedelaar, hoe concreet hij ook bewijs presenteerde, maar Brams volharding, gecombineerd met de indrukwekkende aanwezigheid van Esperanza, won geleidelijk aan het vertrouwen van degenen die hem hoorden. De eerste persoon die hem geloofde was mevrouw de Vries, een dame van 80 jaar oud, wier grootouders in de tijd van het ongeluk waren verdwenen. Toen Bram haar een foto liet zien die hij in de tunnel had gevonden, een jong stel dat lachend naast een leren koffer stond, stortte de vrouw in tranen uit. Het zijn zij, fluisterde ze, de foto aanrakend met trillende vingers. Mijn grootouders,
We hebben nooit geweten wat met hen gebeurd was. Vanaf mevrouw de Vries verspreidde het verhaal zich. Andere families melden zich, sommige sceptisch, anderen emotioneel, allen dragend aan fragmenten van herinneringen die door generaties heen werden doorgegeven. Bram werd een soort historisch detectieve die voorwerpen uit de tunnel verbond met de juiste mensen, stukjes van het verleden teruggewend aan degenen die nooit dachten dat ze die nog zouden terugkrijgen. Hoop deelde in elke bijeenkomst en Bram merkte hoe het paard anders reageerde op elke persoon. Bij sommigen bleef hij kalm en afstandelijk. Bij anderen naderde hij, raakte hij zachtjes aan met zijn snout, alsof hij iets vertrouwds herkende. Het was alsof het dier niet alleen zijn eigen verhaal, maar ook dat van iedereen die in die noodlottige trein had gereisd, in zijn geheugen bewaarde. Brams project groeide al boven zijn eerste verwachtingen met de hulp van mevrouw Jansen, de bibliothecaris. Organiseerde hij een tentoonstelling in de gemeentelijke bibliotheek met alle teruggevonden voorwerpen en documenten. Het gemeentebestuur, aanvankelijk aarzelend, steunde het initiatief uiteindelijk toen het besefte hoeveel belangstelling het in de gemeenschap wekte, maar Bram wist dat er nog iets miste. De tentoonstelling was belangrijk, maar niet compleet. Hoop vertoonde nog steeds tekenen van onrust, alsof ze wist dat de missie nog niet voltooid was. Het was mevrouw de Vries die de oplossing suggereerde. De tunnel moet weer open, zei ze tijdens een van haar bezoeken aan de tentoonstelling. Niet voor treinen, maar voor mensen, een monument, een plek waar wij de overledenen kunnen eren en vrede kunnen vinden. Het idee was te ambitieus voor iemand als Bram om alleen te realiseren, maar hij was niet meer alleen. De families die hun verleden hadden teruggevonden, sloten zich aan en vormden een werkgroep die zich toelegde op het transformeren van de tunnel tot een waardig monument. Vrijwillige ingenieurs beoordeelden de constructie. Lokale kunstenaars boden hun diensten aan om installaties te creëren en de gemeenschap zelf mobiliseerde zich om fondsen te werven. De restauratiewerken duurden maanden. Bram en Hoop volgden elke stap. De man coördineerde de inspanningen, terwijl het paard alles leek te superviseren. Met de ernst van een beschermer. Langzaam werd de tunnel getransformeerd. De gevaarlijke gedeeltes werden gestabiliseerd. Een veilig pad werd aangelegd voor bezoekers. En verlichtingspunten werden geïnstalleerd om de duistere schoonheid van de ruimte te onthullen. De trein bleef waar hij was, maar werd nu omringd door informatieborden die het verhaal vertelden van elke wagon, van elke familie die erin had gereisd. De persoonlijke bezittingen werden geordend in vitrines, elk vergezeld van het verhaal van de oorspronkelijke eigenaar. En in het midden van het monument stond een grote bronzen plaquette met alle namen die Bram had kunnen identificeren, bekroond met een afbeelding van het symbool dat Hoop op zijn hoef droeg. De avond voor de officiële opening van het monument kon Bram niet slapen. Hij verliet het kleine huis dat de gemeenschap voor hem had geregeld, zijn eerste vaste woonplaats in jaren,
en liep naar de tunnel. Hoop volgde hem, zoals altijd. Binnen in het monument, verlicht door zachte lichten, die dansende schaduwen op de muren wierpen, voelde Bram een aanwezigheid die hij niet kon verklaren. Het waren deze keer geen stemmen, maar iets subtielers, een gevoel van volledigheid, van een cirkel die rond is, van een verhaal dat eindelijk zijn passende einde vindt. We hebben het geflikt, jongen, zei hij, terwijl hij de nek van Hoop aaide. Het paard hinnikte zachtjes, een geluid dat deze keer niet van pijn of eenzaamheid sprak, maar van voldoening. Voor het eerst sinds ze elkaar kenden, zag Bram vrede in de ogen van het dier. De opening van het spoorwegwakenmonument was een gebeurtenis die de stad markeerde. Honderden mensen waren aanwezig, velen van hen nakomelingen van families die familieleden bij het ongeluk hadden verloren, anderen gewoon geraakt door het verhaal van een zwerver en een paard die weigerden het verleden te laten verdwijnen in de vergetelheid. De burgemeester hield een toespraak. Mevrouw Jansen sprak over het belang van het bewaren van de herinnering en verschillende families deelden hun eigen verhalen. Maar toen Bram het kleine geïmproviseerde spreekgestoelte betrad, viel een complete stilte. Ik ben niet goed met mooie woorden, begon hij, zijn stem nog steeds schor, maar nu geladen met een gezag dat voortkwam uit de ervaring die hij had opgedaan. Maar ik heb iets belangrijks geleerd in de afgelopen maanden. Je denkt dat je onzichtbaar bent als het leven je neerslaat, dat je verhaal er niet toe doet, dat niemand zich je zal herinneren als je weg bent. Hij hield een pauze, keek naar Hoop, die vlak bij het spreekgestoelte stond, en met waardigheid naar de menigte keek. Maar de waarheid is dat elk leven een spoor achterlaat. Elk verhaal verdient het om verteld te worden. En soms, als je het minst verwacht, verschijnt er iemand om de wereld eraan te herinneren dat we bestaan, dat onze dromen de moeite waard waren, zelfs als ze in het duister lijken te zijn gestorven. De woorden van Bram galmden door de aandachtige stilte van de menigte. Veel mensen huilden openlijk, geraakt niet alleen door het verhaal dat hij had verteld, maar ook door de transformatie die ze hadden meegemaakt. Een man die door de maatschappij was afgewezen, werd de bewaker van het collectieve geheugen. Een verloren dier vond een doel in het bewaren van het verleden. Toen de ceremonie eindigde en de mensen zich begonnen te verspreiden, bleef Bram bij Hoop in het monument. Ze liepen langzaam langs de gerestaureerde wagons en keken hoe het licht van de kunstinstallaties een sfeer schiep die zowel melancholiek als hoopvol was. Toen gebeurde wat Bram later zou beschrijven als het belangrijkste moment van zijn leven. Hoop stopte bij de centrale plaquette van het monument en boog zijn hoofd, raakte met zijn snout het gepolijste brons aan, waarop alle namen waren gegraveerd. Het symbool op zijn hoofd scheen even op. Misschien was het alleen een reflectie van het licht, maar Bram voelde dat het iets meer was. Op dat moment begreep hij dat zijn reis met Hoop ten einde was gekomen, niet omdat het paard zou vertrekken, maar omdat beiden hadden gevonden wat ze zochten.
Het dier had zijn 50-jarige missie voltooid door ervoor te zorgen dat diegenen die waren vergeten werden herinnerd. En Bram had ontdekt dat zijn eigen leven waarde had. Dat zelfs iemand die door de maatschappij werd afgewezen het verschil kon maken. In de maanden die volgden werd Bram de officiële curator van het spoorwegwrakkenmonument. Het gemeentebestuur creëerde een klein salaris voor de functie, waardoor hij een eenvoudig maar waardig leven kon leiden. Hoop bleef bij hem, nu officieel erkend als mascotte van het monument, met regelmatige veterinair zorg en een passende stal. Samen ontvingen ze dagelijks bezoekers. Bram vertelde het verhaal van het monument, leidde rondleidingen door de gerestaureerde tunnel en hielp mensen connecties met het verleden te vinden. Hoop deed stilzwijgend mee, liet kinderen hem aaien, poseerde voor foto's met geëmotioneerde families en behield altijd die serene waardigheid die ieders hart had veroverd. Maar misschien wel het belangrijkste aspect van Brams werk was wat hij in zijn vrije tijd deed. Hij begon door de stad te trekken, op zoek naar andere onzichtbaren, daklozen, verlaten ouderen, mensen die de maatschappij had besloten te negeren. Hij bood geen magische oplossingen of holle beloften aan, maar iets veel waardevollers, de zekerheid dat hun verhalen ertoe deden dat iemand luisterde. Iedereen is een wandelend monument, zei hij vaak. Iedereen draagt verhalen die niemand anders kent, herinneringen die voor altijd verloren kunnen gaan als we niemand vinden om ze te horen. Deze filosofie verspreidde zich door de stad. Groepen vrijwilligers begonnen zich te vormen, geïnspireerd door het voorbeeld van Bram en Hoop. Er ontstonden projecten voor orale geschiedenis. Er werden buurtbibliotheken opgericht. En langzaam begon de stad een ander bewustzijn te ontwikkelen over de waarde van elk individueel leven. Een jaar na de opening van het monument kreeg Bram onverwacht bezoek. Een journalist van een landelijk magazine had van het verhaal gehoord en wilde er een artikel over schrijven. Bram aarzelde aanvankelijk. Hij hield er niet van om in de schijnwerpers te staan, maar stemde uiteindelijk toe toen hij besefte dat het artikel vergelijkbare initiatieven in andere steden kon inspireren. Tijdens het interview vroeg de journalist Bram of hij in wonderen geloofde. Ik weet niet precies wat een wonder is, antwoordde Bram, terwijl hij Hoop rustig in de buurt van het monument zag gazen. Maar ik weet dat het leven soms mensen en dieren op ons pad brengt, precies wanneer we ze nodig hebben. En ik weet dat wanneer we stoppen met alleen aan onszelf te denken en ons gaan bekommeren om de verhalen van anderen, er buitengewone dingen kunnen gebeuren. De journalist drong aan op zoek naar een rationele verklaring voor hoe een paard 50 jaar had overleefd, voor de onverklaarbare fenomenen die verschillende mensen zeiden te hebben ervaren in het monument. Bram glimlachte en gaf het antwoord dat de meest geciteerde zin uit het artikel zou worden. In die stille uren dacht Bram soms aan de reis die hen daarheen had gebracht.
van een koude bank aan de oever van een vervuilde rivier tot bewakers van het collectieve geheugen van een hele stad. De transformatie leek onmogelijk als je er van buitenaf naar keek, maar Bram wist dat het stap voor stap was gebeurd, dag na dag, door kleine daden van moed en mededogen. Het verhaal van Bram en Hoop werd inleggende in de stad, van generatie op generatie doorgegeven, als voorbeeld dat verlossing mogelijk is, dat elk leven waarde heeft, en dat soms de grootste helden uit de meest onwaarschijnlijke plaatsen komen. Het monument bleef bloeien en trok bezoekers uit het hele land, die kwamen kijken naar de plek waar een zwerver en een paard bewezen dat liefde de vergetelheid kan overwinnen. En hoewel Bram uiteindelijk ouder werd en stierf om bij zijn viervoeter vriend te zijn, bleef zijn lesgegift niet alleen op de bronzen plaquette van het monument, maar ook in het hart van iedereen die zijn verhaal kende, dat het niet uitmaakt hoe verdwaald we ons voelen, er altijd een kans is om een doel te vinden, het verschil te maken en onze eigen pijn te transformeren in een instrument van genezing voor anderen. Aan de oever van de rivier, waar het allemaal begon, werd jaren later een nieuwe plaquette geplaatst. Bram de Vries, de bewaker van de verloren sporen, die ons leerde dat elk verhaal het verdient om gehoord te worden. En naast de plaquette biedt een stenen bank rust aan andere vermoeiende reizigers, waarmee de cyclus van mededogen voortdiep, die Bram en Hoop in die verre nacht begonnen, toen twee achtergelaten wezens elkaar vonden en ontdekten dat ze samen de wereld konden verlichten.